Waarom etherische oliën voor je schoonheid gebruiken? Etherische oliën hebben veel goede eigenschappen. Dat is de reden waarom ze worden gebruikt in de cosmetica en schoonheidssector. Ze kunnen nuttig zijn bij de behandeling van acne, cellulite, rimpels en zelfs spierkrampen. In tegenstelling tot crèmes en lotions bevatten ze geen chemische stoffen. Die kunnen negatieve gevolgen voor de gezondheid hebben. Bovendien hydrateren oliën en leveren ze voedingsstoffen aan de huid. Ook behandelen ze infecties en ze stimuleren de natuurlijke afweer van je huid. Ze gebruiken ze in kuuroden en we kunnen etherische oliën voor de schoonheid gelukkig ook thuis gebruiken. De beste etherische oliën voor je schoonheid en schoonheidsbehandelingen. Of het nu gebruikt wordt om rimpels te verminderen, om een ontspannende massage uit te voeren of om de huid te hydrateren, etherische oliën kunnen je helpen er jonger en mooier uit te zien. 1. Etherische lavendelolie. Lavendel is een van de bekendste etherische oliën en wordt veel gebruikt voor het uiterlijk. Bovendien is het ook medicinaal vanwege de eigenschappen, toepassingen en multifunctionaliteit. Dit is een olie die direct op de huid kan worden aangebracht. Het is niet nodig om deze olie eerst te verdunnen. Bovendien versterkt de olie de acties van andere componenten wanneer het wordt gemengd. Lavendelolie heeft het vermogen om je huid te verjongen. Het gevolg daarvan is dat het wordt geadviseerd bij de behandeling voor acne, rimpels, brandwonden en wonden. 2. Etherische citroenolie. Citroenolie zit vol met vitamine C en dat is een krachtige antioxidant. Eerst voorkomt het de veroudering van je huid. Dat komt doordat het de ontwikkeling van vrije radicalen die huidcellen afbreken, voorkomt. Deze eigenschappen zijn te danken aan citral. Dit is een chemische stof die niet alleen een heerlijk aroma geeft. Het biedt ook andere voordelen, zoals het voorkomen van rimpels. 3. Etherische roosolie. Dit is echt een goede bondgenoot voor je schoonheid. Bovendien geeft het een zeer aangename geur af en heeft het gezonde effecten op je huid. Roosolie behandelt eczeem en droogheid van de huid. Daarnaast voorkomt het ontstaan van tekenen van vroegtijdige veroudering. Bovendien kan het op alle huidtypes worden gebruikt. Dankzij de adstringerende of samentrekkende eigenschappen herstelt het beschadigde haarvatten. Ook repareert het sporen van acne en littekens. Tot slot geeft het ook nog een betere aanblik van de huid in het algemeen. 4. Etherische muskusroosolie. Deze plant komt oorspronkelijk uit Europa. Hij is rijk aan meervoudig onverzadigde vetzuren, omega 3 en 6, evenals antioxidantvitaminen zoals A, C en E. De olie wordt gewonnen uit de zaden van de moskitaroos, ook bekend als rozenbottel. Deze olie heeft veel gunstige eigenschappen. Een paar van de meest opvallende zijn: stimuleert de productie van collageen, vermindert rimpels en glimlachlijnen, verbetert littekens, striën en oneffenheden. Deze olie is erg geschikt om te gebruiken nadat je in de zon bent geweest, omdat het je huid hydrateert. Het is ook goed om te gebruiken na een operatie of na een brandwond. 5. Etherische tea tree olie. Dit is een van de beste etherische oliën voor je schoonheid als je graag voor je huid zorgt. Het kan direct op de huid worden aangebracht. Het is zeer nuttig voor alle soorten infecties, waaronder acne. Dat komt omdat het puistjes uitdroogt. Maar je kunt het ook gebruiken bij herpes of open wonden en wondjes. 6. Etherische salieolie. Deze olie zorgt voor een zachtere en stevigere huid. Het is geweldig om te gebruiken op open poriën. Bovendien verbergt deze olie rimpels en vermijdt het de vorming van nieuwe expressielijnen. 7. Etherische rozemarijnolie. Rozemarijn is een fundamentele bondgenoot onder de etherische oliën voor je schoonheid. Daarnaast is het ook zeer gunstig voor je gezondheid. Het vermindert het verschijnen van roos en verbetert je hoofdhuid. Het kan direct op de wortels van je haar worden aangebracht. Het kan ook worden gemengd met shampoo en conditioner. Rozemarijnolie is ook goed voor dermatitis, eczeem, acne en zwelling van het gezicht. 8.
Etherische argenolie, deze olie komt van een boom die alleen in Marokko groeit. Hij is bekend als de boom des levens. De vrucht bevat drie keer de hoeveelheid vitamine E die olijfolie bevat. Daarnaast bevat het ook vetzuren en beta-carotene. Het heeft het vermogen om de huid te herstellen, te voeden en om je haar zacht en glanzend te maken. Je kunt ook argenolie gebruiken om de voortijdige veroudering van de huid te verminderen. Bovendien is het goed om rimpels, vlekken en een slappe huid te bestrijden. Daarnaast kan het striën en sporen veroorzaakt door acne en waterpokken verminderen. Omdat het de poriën niet verstopt, is het zeer geschikt voor de vette huid en de huid met de neiging om mee eters en buisjes te ontwikkelen. Argenolie helpt je huid herstellen van schade door te veel blootstelling aan de zon. Versterk je nagels en helpt je huid om haar elasticiteit te behouden. 9. Etherische kamillolie. Ook dit is een etherische olie die direct op de huid kan worden aangebracht, omdat deze niet irriteert. Etherische kamillolie heeft ontstekingsremmende eigenschappen en wordt daarom aanbevolen voor dermatitis. 10. Etherische geraniumolie. Dit is een van de beste etherische oliën voor je schoonheid en wordt zelfs gebruikt als een natuurlijk cosmetisch middel. Dit komt omdat het cellulite voorkomt en behandelt. Bovendien geneest het ook littekens en wonden en elimineert het lichaamsgeur, behandelt het omverde huid en vermindert het acne. Voordat je het echte gebruikt, moet je het eerst met een andere olie mengen. Amandelolie is hiervoor een goede keuze.